Bram sprak met een van Nederlands beste misdaadjournalisten voor zijn serie Recht in de Ogen van. Jij sprak met Paul Vughts. Ja. Is niet een hele bekende naam. Nee, dat heeft een reden, omdat hij zelf ook niet zo heel graag op de voorgrond treedt. En misschien is hij daarom ook zo goed. Die gaat niet altijd aan show, of noem je dat, talkshowtafel zitten. Hij heeft een beetje de regel, de stelregel, waar ik over schrijf, over een onderwerp, daar kom ik ook voor naar de studio. Dat zou de ander een voorbeeld aan moeten nemen. Het is een parooljournalist. Hij timmert al 2 decennia aan de weg. Ik vind het tot de top van de Nederlandse journalisten behoren. Hij doet verslag van kleine zaken, vaak Amsterdamse zaken ook, maar ook over de megaprocessen. Daar is hij ook heel goed ingevoerd. Hij gaat echt op pad met mensen, bij mensen ook. Hij praat dus met bronnen. Hij is heel goed ingevoerd. Hij heeft een arsenaal aan bronnen. Als ik dat zo van de afstand kan beoordelen. En in mijn tijd als advocaat zat hij altijd in de zaal. Dat waren ook wel de grotere zaken. Maar ook wel eens bij een politierechterzaak, omdat hij die gewoon interessant vond. Dus een relatief kleinere zaak. Daar was hij dan ook omdat hij in het menselijke aspect waarschijnlijk was geïnteresseerd. Ja. Wat er achter zo'n verdachte zat. En wat hem onderscheidt is, kijk, als ik ben ook wel goed ingevoerd in die wereld, mag ik het zo zeggen, als Paul Vughts mij belde of hij schreef iets, dan wist ik, nou, er is iets aan de hand. Dit gaat over iets. En ik kan het niet met zekerheid zeggen, maar ik denk dat hij ernaast zat. En wat heeft dat dan voor weerslag op zijn leven? Want dat lijkt mij hele gevaarlijke... Dat is een goede vraag, want hij is een tijd lang ook... hebben ze hem bedreigd vanuit de onderwereld. Echt een georganiseerde misdaad. Heeft ondergedoken gezeten, heeft in een safehouse gezeten. En heeft ook persoonsbeveiliging gehad. Die Wilders ook dus nog iedere dag heeft. En jammer genoeg Ton van de Heuvel ook. Dus echt 6 auto's met hem mee. 12 mensen. En heeft een hele... Grappig dat je daar dan niks over hoort. Nee, maar dat komt waarschijnlijk omdat hij niet... Hij is een beetje onder de radar. Toen dat speelde was dat wel allemaal... Inderdaad, in sommige kringen was dat bekend. Ja. En het was niet alleen een zware tijd voor hem, maar ook voor zijn vriendin. En daar vertelt hij iets over. Nou, het is echt een regime. Dus je wordt dan... Ik werd beveiligd door de dienst Koninklijke en Diplomatieke Beveiliging. Net als Wilders en als jij even hebt gehad. Kijk, en het was nu helemaal nodig omdat een specifieke groep criminelen had besloten mij dood te schieten. Omdat ze wisten, hadden kunnen lezen in mijn artikelen en mijn toen recentste boek, dat ik wist hoe het zat met de achtergrond van liquidaties. Ja. En de overheid wist dat niet. Dat we een half jaar in dat regime zaten, kwam via die onderschepte berichtjes kwam dezelfde informatie alsnog bij de overheid terecht. Dus de reden om mij dan op jou om te leggen, die was er niet meer. Dan blijft er een restrisico over. Ja. Nee, maar ik dacht dan, hoe ga ik dan ooit uitkomen? Ik heb gelezen ook, je had je vriendin nog niet alles verteld. En die moest in een regenpak naar buiten toe. Die kerels zien misschien niet dat mijn vriendin nu naar buiten komt. Ja. En zij wist dus van niks. Dus toen ineens dacht ik, oh nee. En ik probeerde provisorisch een beetje te checken of het veilig was. Uiteindelijk heb ik hem maar laten gaan. En gelukkig gebeurde er niks. Maar toen heb ik het 's avonds verteld. En wat er allemaal speelde. En dat het niet ondenkbaar was dat we op korte of middellange termijn het huis zouden moeten verlaten. Besef je wat hij zegt? Hè? Dus het regende heel erg hard. Maar hij had zijn vriendin op dat moment nog niks verteld. Ja, en zijn vriendin die wilde naar haar werk toe. Maar het regende, dus een regenpak aan. Had hij ook aan kunnen hebben. Hè? Dus iemand wat gewacht... Misschien is een persoonsverwisseling. En hij heeft toen de keuze... Hij is wel gaan kijken, nog naar buiten gegaan met de smoes. Hij heeft de keuze gemaakt, ik laat hem maar gaan. Maar 's avonds dacht hij... Ik moet dit gaan vertellen. Ik moet het gaan vertellen. Wat een impact, want dat vergeten we vaak. We hebben het over John van den Heuvel. Ja. En over andere mensen die beveiligd worden. Maar het betreft natuurlijk hele gezinnen, partners, kinderen. Allemaal mee. Want het zijn... Hoeveel mensen zijn er die er in die hele strenge beveiliging? Dit zijn echt, ik hoorde laatst, schrok ik heel erg van die cijfers. Volgens mij 200 of zo? Ja, steeds meer. Hè. Rechters ook en officieren. Ja. Daar hoor je natuurlijk niks over. Maar politici, daar hoor je wel wat over. Dus dat... En wat allemaal drijft hem dan? Want hij is niet gestopt. Je zou ook kunnen denken, jongens, echt sorry, maar dit vind ik gewoon... Nou, dat heb ik hem ook gevraagd. Pardon. Maar het is een gedreven man. Hij
Hij heeft een heel duidelijk oordeel over de georganiseerde misdaad. Hij spreekt ook in de podcast over eventuele oplossingen zoals hij die ziet. Ja, het is zijn leven, heb ik zo het idee. Die man die kan je dat ook niet afnemen. En hij is ook niet bang. Hè? Ik bedoel, hij is daarna weer gewoon gaan schrijven. En hij heeft ook een bijzondere kijk op de rol van de pers en de journalist in het algemeen. Hoe die zich moeten opstellen ten opzichte van die georganiseerde... Want het lijkt erop alsof hij niet echt geeft om de status van... Dat doet hij ook niet. Nee, het werkt gewoon. Het gaat hem om het ding en om het principe. Over één media optreden, namelijk dat van Willem Holleder in College Tour... daar heeft hij ook een duidelijke mening over. Dat laat hem ook nog even zien. Ik denk dat mensen het heel interessant vinden wat er achter die grote misstanden schuil gaat. Van zomaar ineens grof geweld in de buurt. Ja, ja. Maar ook nog wel sensatiezucht dus. Ja. En het geïnteresseerd zijn in de mensen die dingen doen die je zelf nooit in je hoofd zou halen. Ja. En dan, die combinatie van ja, die combinatie. En wat me ontzettend stoort is dat Willem Holleder ooit als een soort... Pietje Bel, een soort bekende Nederlander, werd gevierd nadat hij vrij was gekomen na zijn afpersingsstraf. Daar komt een zaal vol studenten en die moeten leren. En dan zit daar ineens Willem Holleder de popiopie uit te hangen. Ik vond het schandalig, vind ik nog steeds. Ik begrijp dat zo goed. Ik ook, helemaal. Ik begrijp dat als jij je leven in de waagschaal stelt om en dan gaan we... Nou, hartstikke leuk. Wie heeft er nog een vraag? Ja. Hij had toch op een gegeven moment een soort heldenstatus. BN'er liep ook door Cornelis Schuitstraat. Ja, dat had hij ook. Mensen wilden met hem op de foto.